Sa is het nou. En sa kan het nog wel even blauw. En sa mag het worden. Een mooi uitplak voor muziek in Ljouwert. Maar de vraag is of het er nog wel komt. De gemeente wil het wiel nog steeds opnieuw uitvinden. En wij zijn bang dat dat een krom wiel wordt. De gemeente en de poppodia staan rocht in elkaar. De gemeente vindt het een goed plan, de top poppodia net. Het probleem is dat wij denken dat de exploitatie zoals die er nu voor staat, leidt tot grote tekorten. Het kan net uit. Het kan gewoon net uit. En dus doen we net mooi. Op de manier zoals de gemeente het wil, doen wij niet mee. Enerzijds kunnen we niet het podium beginnen met de best mogelijke mensen. Iets wat we al 2,5 jaar hebben aangegeven dat we dat belangrijk vinden. De gemeente kan dat niet waarmaken. En de tweede is dat we denken dat het gewoon niet kostendekkend gaat zijn. Zoals dat er nu voor staat, komt het niet goed. Het is Poppodium, Romein en Asterix, die vinden het beide inhoudelijk wel een goed plan. Maar ja... Sorry dat ik je onderbreek, maar nee, dat vinden ze net. Dan ga ik spitsen dat 6 zien. Dus 1 een min inhoudelijk plan en 2 net kostendekkend. Nee, dat is te kort door de bocht. Zo is het net in het bestuurlijke college om tafel bepraat. Dus is er wat in huis. Beide, ja, dat binnen hun woorden. Asterix en Romein willen op deze wijze net verder. Maar de gemeente loekt hem daar niet van aan en gaat gewoon terug. Wij denken dat het plan wat er nou leidt kostendekkend is en uitvoerbaar is, ja. En zo kan het dus aast samen zijn wijzen dat als alle partijen bij haar een standpunt blijven, dat jou het aast fjouwer poppodia had.